is nu een heel ander leven. En de mensen zijn bewust van dit feit. Als ik naar buiten kijk, gaat het leven toch door. Denk ik terug aan toen, zonder zorgen en onzekerheid. Het besef is nu, het is een gegeven. Langzaam dringt de werkelijkheid tot me door. Kan het zo zijn dat het tij zich weer keert? Blijft nog de wens, zet het leven zich terug op het oude spoor. En moet dit nu zo zijn, waar wij ons in begeven? Onrust en angst, dat laat me toch niet los. Maar het is toch zo, we moeten ermee leven. Is er nog hoop?